Welkom luisteraar bij de podcast De Nieuwjaarsmoord. Wij zijn Bureau Dupin, een collectief van gedreven onderzoekers dat zich samen met de politie inzet om een cold case op te lossen. Van dit proces doen we een verslag in deze podcastserie. Onze afleveringen verschijnen onregelmatig, maar het onderzoek loopt dag en nacht door op ons online platform. Kijk daarvoor op bureaudupin.org. Dit is aflevering 8. Vlucht voor het leven. In de afgelopen maanden heeft Bureau Dupin veel mensen gesproken die Marja Nijholt in de laatste periode van haar leven hebben meegemaakt. Bijna iedereen herinnert zich haar angst- en vluchtgedrag. Zo zegt Henry, een vriend van Marja, dat zij het idee had dat mensen zich tegen haar keerden. She had een angst tegen mensen. Angry, not violent, but angry, mondeling, etc., with the impression they are against me because I discerneerde. Gemma, Marja's stiefmoeder, vertelt dat Marja al langer last had van achtervolgingswanen en dat daar later perioden van grote angst bij kwamen. Dat ze achtervolgingswaan had, was al jaren zo. Nog toen ze hier over de vloer kwam. Bij tijden. En zo had ze meer angstdingen. Angst. En Henny, de man die Marja probeerde te helpen met geld en onderdak, zegt daarover: Bij vlagen had ik contact met haar. Want zij vluchtte voor het leven. Net zo goed als ze vluchtte voor mij. Als ze me zag, ging ze ook vluchten. Ze vluchtte voor het leven, zegt Henny. Dat is een mooie omschrijving. Maar als je vlucht voor het leven, waar kun je dan nog heen? In een eerder interview vertelde Henny dat hij veel correspondeerde met Marja en dat hij al haar brieven in een map bewaarde. Hij vertelde ook dat hij die map had weggedaan en dat er alleen nog een paar e-mails in het geheugen van zijn telefoon stonden. Maar later kwam hij daarop terug. Hij had de map met correspondentie teruggevonden. Enkele weken voor zijn dood stuurde Henny de map aan Bureau Dupin. Stefka en Peter bekijken de inhoud hiervan. Ja, ik heb alle bladzijdes op de achterkant genummerd zoals ze in de map zitten. En ik denk dat het goed is om dadelijk inderdaad een volgorde te gaan maken. Ja, want dit is geen dit is geen chronologie. Nee. Hoeveel documenten zijn er? Hoeveel pagina's? Ik heb ze geteld tot 241 bladzijden. Het zijn e-mails? Het zijn e-mails, het zijn handgeschreven brieven, het zijn kaartjes, overzichten van haar administratie, van haar financiën, uitgiften die gedaan zijn. Ik zie iets nog van de avondopleiding en waar ze les heeft gevolgd. Het is van 2004, van 2003. 2007 zag ik ook nog even. Ja, 2007 zag ik. Oh ja, hier, ja. Maar daarna niet heel veel meer eigenlijk. Dit heeft de politie nooit ingezien. Nee. Ik weet niet wat de waarde hiervan is, maar ik geloof niet dat dit een map is die Henny heeft laten zien. Nee, of waar hij misschien überhaupt over gesproken heeft. De community van Bureau Dupin zoekt naar vergelijkbare zaken als de dood van Marja Nijholt. Een oplettende luisteraar valt een casus op die opmerkelijk veel overeenkomsten vertoont. En dat is de dood van Hans. Zijn lichaam werd gevonden door iemand die zijn hond uitliet in het buitengebied van Amsterdam. Hij was door steken met een scherp voorwerp om het leven gekomen. Het was de ochtend van Nieuwjaarsdag 2004. Bureau Dupin legt contact met zijn zoon Andreas. Want daar lag je koude lichaam, het bloed en de glijsporen in de modder. Daar laag je gekreukte groene overhemd, de bruine leren jas, de rode wollen trui, de grijsblauwe sjaal, het stukgelopen paar schoenen, het leren foudraal en het uitschuifbare hobbymes. Je lichaam leek naar beneden gerold. De aarde om je heen was omgewoeld en vol bloedsporen. Het groene overhemd en de rode trui waren uitgedaan. Je droeg alleen een besmeurde spijkerbroek en sokken die onder de aarde zaten. Met ontbloot bovenlijf lag je in de modder,
Gezicht naar beneden, keel doorgesneden, armen onder je lichaam, vuisten gebald. Je schoenen waren uit. Ze stonden, het was opvallend, naast je hoofd en lichaam. Andreas is 12 als hij te horen krijgt dat zijn vader overleden is. Hij heeft hem dan nog maar 1 keer in levende lijve gezien. Jaren later, als Andreas zelf een kind verwacht, vraagt hij zich af: hoe word je vader als je er zelf nooit een hebt gehad? Hij gaat op zoek naar Hans. Nou, ik heb 4 jaar onderzoek gedaan naar mijn vader en ik kan eigenlijk nog steeds niet zeggen wie hij was. Hij was een man met heel veel gezichten. Hij werd ook niet gediagnosticeerd, maar veel mensen dachten dat hij schizofrenie had. Hij was iemand die een experimenteel kunstenaar was, die met allerlei materialen werkte. Hij was iemand die zijn huis verloor en over straat zwierf met een paar tassen in de hand. Hij was iemand die in psychose belandde en daar eigenlijk nooit meer echt uit is gekomen. Terwijl hij eigenlijk niet geholpen wilde worden, dus hij wilde ook niet gediagnosticeerd worden. Maar ja, in de war en zeker aan het einde. En zeker op die avond dat iedereen feest aan het vieren was, ja, dan moet je ook wel heel erg alleen zijn waarschijnlijk. Dus, De overeenkomsten tussen Hans en Marja zijn bijna griezelig. Ook Marja wilde niet worden gediagnosticeerd. En veel mensen in haar omgeving dachten dat ze last had van schizofrenie. Ook Marja verloor haar huis en leek in de war op een avond dat de meeste mensen aan het feestvieren waren. Maar er bestaat niet alleen een overeenkomst tussen hun levens. Ook hun dood vertoont opvallende gelijkenissen. Ja, mijn vader is op nieuwjaarsochtend gevonden door een hondenuitlater. Het was ijskoud. Hij werd gevonden met zijn hoofd omlaag, dus zijn hoofd in de modder. Eigenlijk net als Marja op zijn buik. Zijn schoenen stonden naast zijn hoofd. Het is best wel raadselachtig, dus die heeft hij misschien zelf uitgedaan. Hij had zijn sokken uit. Hij had in ieder geval 42 messteken over zijn hele lichaam. Maar vooral aan de voorkant, dus polsen, nek, gezicht, borst, maar toch ook op de rug zaten krassen. En het mes, dat is naast zijn lichaam gevonden. Maar dat moet al met al best een gruwelijk gezicht zijn geweest. Dus iemand die heel erg verwond is, heel erg veel gebloed heeft en onderkoeld is geraakt waarschijnlijk en daaraan is overleden gedurende die nacht van oud en nieuw. Niet alleen het leven, maar ook de dood van Hans en Marja vertoont dus opvallende overeenkomsten. Beide overlijden als gevolg van meerdere steken met een scherp voorwerp. En beide worden gevonden in de vroege ochtend van Nieuwjaarsdag. In de zaak van Hans wordt er in de buurt van zijn lichaam een mes ontdekt. In de zaak van Marja is eerder ook al een gerucht binnengekomen dat er een mes gevonden zou zijn. Dat verhaal komt van de mensen die op Nieuwjaarsochtend de koffer van Marja vonden. Ze vertellen er duidelijk bij dat het een gerucht is en dat ze niet weten of er ook daadwerkelijk een mes gevonden is. Een paar maanden naar de rand, daar hebben ze daar op de hoek. Hebben ze daar schijnbaar de handen toen iets gevonden. Want die mensen waren aan de struik begonnen, of aan die coniferen, die grote jubels die door. En die zag er wel liggen. En schijnbaar hadden dan weer naar de rand. Of het klopt, dat weet ik allemaal niks af, Leon. Ja. Dat er een mes gevonden was. Maar dat weet ik niet. Maar dat was in die buurt, ja. Omdat het vinden van een mes een belangrijke aanwijzing kan zijn, gaat Jacqueline op zoek naar de waarheid achter dit gerucht. Ze belt als eerste met Isis, een van de onderzoekers van Bureau Dupin. Met Isis. Hoi, met Jacqueline. Goedemorgen. Maar er zou een mes gevonden zijn, hè? Dat klopt. Waar komt dat verhaal vandaan? In eerste instantie kwam er iemand naar ons toe via de mural. En die vertelde toen dat er inderdaad een mes was gevonden op de hoek bij het plaatsdelict. Marja is gevonden half in de tuin van de tandarts. Ja. Die zit daar op de hoek. Als je die straat ingaat, aan de rechterkant is die gevonden. Oké. Hoeveel later is dat geweest? Dit is dat eind januari geweest. Toen zij in de tuin gingen werken. Die tuin gingen ze veranderen. En toen hebben ze een haag verwijderd daar. En toen vonden ze daar
een mes. Althans, dat is het verhaal. In hoeverre dat werkelijkheid is, dat is een tweede. Dat weten we niet. Het is toch iets wat prikkelt, dus ik ga er achterheen. Ik ga naar Os. Ga ik even kijken of ze er iets over willen zeggen. Ondertussen nemen Stefka en Peter de map verder door. Uit de correspondentie ontstaat een beeld van de moeizame verhouding tussen Marja en de mensen in haar directe omgeving. Het is voornamelijk correspondentie van 2002 en 3 en 4 en een heel klein beetje van 6 en 7. Van 2005 heb ik niks. Oké. En wat is je eerste indruk? Dat er heel veel gecommuniceerd is. Henny en Marja, Henny en Steve. Ja, ze verwijten elkaar dingen en toch wordt er ook echt veel hulp geboden. En ja, merk je ook dat Henny veel doet om orde op zaken te stellen, dingen duidelijk te maken. En dat eigenlijk woorden nooit goed overkomen. Dat de interpretaties die er gemaakt worden, de aannames, de oordelen, dat maakt het heel moeilijk om tot elkaar te komen. Wat ik nog wel grappig vond is dat je zei dat overal rechtsboven de documenten heel beduimeld zijn. Alsof iemand heel vaak door de papieren is gegaan, hè? Ja. Dus die map is al meerdere keren doorgenomen. En wat ik daaruit opmaak, en misschien interpreteer ik dat, is dat iemand dus ook begaan is met dat wat er geschreven is. Want anders dan doorzoek je dat niet zo vaak. De map komt van Henny. Maar er zitten handgeschreven brieven van Marja en Steve. Ja. Brieven van Marja en haar ouders. Maar ik weet ook niet of ze ooit verstuurd zijn. Ze zijn misschien ook gewoon... Oh ja, hier staat geen postzegel op. Misschien wel met het idee om het op te sturen en het dan toch niet te doen. Dat kan ook, hè. Dus dat je iets even opschrijft met een idee. Getver. Ja, dat zou heel goed kunnen, ja. Ik ben ben wel benieuwd wie de map heeft samengesteld, als het ware. Het kan een nalatenschap zijn van Marja, maar dat is ook wel erg gestructureerd voor op een of andere manier. De arts-patholoog noteerde verder 5 snijwonden in de rechterzijde van de hals, 2 snijwonden in de linkerzijde van de hals, 15 oppervlakkige snijwonden op de buik, 4 steken in de rechterarm, 5 in de rechterelleboog en 4 in de pols, 1 snijwond in de linkerbovenarm, 5 in de linkerelleboog en 1 in de linkerpols. Oppervlakkige huidverwondingen op de rug, steekletsels in de ribben en boven de navel. Zeker 42 verwondingen. Hoe kon dit? De verwondingen waaraan Hans is overleden vertonen overeenkomsten met de verwondingen die, voor zover wij weten, op het lichaam van Marja worden aangetroffen. Maar daarover vertelt Andreas iets opmerkelijks. De politie was eigenlijk al na 5 dagen tot de conclusie dat de kans was dat het moord was, dat die eigenlijk heel klein was. Na de hand heb ik ook contact gehad met Carina van Leeuwen, cold case specialist. En zij zei wat de politie en de recherche doet, is eigenlijk zo snel mogelijk moord proberen uit te sluiten. En als dat eenmaal zo is, dan stoppen ze ook gewoon. Dus wat ze bij mijn vader hebben gedaan is eigenlijk best wel normaal. Zo gaat het bij heel veel zaken. En dat snap ik ook. Er zijn heel veel zaken die afgehandeld moeten worden. Maar goed, als nabestaande denk je natuurlijk altijd dat er niet genoeg onderzoek is gedaan. Dat je het gevoel hebt van, ja, er is iemand dood. Hoe kunnen we die persoon nog recht doen? Het is een hele koude dag. Ik ben in Os. En ik sta hier eigenlijk op wat de plaatsdelict is. Maar misschien was het helemaal geen PD. Want er is ook een scenario dat ze misschien zichzelf gedood heeft. Oké. Nou, dit is hier de Bergense weg. Bij die tandarts. En daar om het hoekje, daar hebben wij 2 verhalen van dat er een mes is gevonden. Dat zou kunnen zijn natuurlijk dat ze zichzelf verwond heeft, het mes weggegooid heeft. En toen, ja, deze om het hoekje, het is echt nog geen 50 meter naar het adres waar dat mes gevonden zou zijn. We hebben daar 2 bronnen. Maar het zou gewoon ook een verhaal kunnen zijn. Hier is het huis. De gordijnen zijn dicht. Boven zijn de rolluiken ook dicht. Dus ik ga toch even aanbellen. Het ziet eruit alsof er helemaal niemand woont. Geen naambordje. De bel doet het. Het ziet er erg onbewoonbaar uit.
Als ik zeker weet dat ze niet open doen, kan ik proberen even naar binnen te gluren of er überhaupt meubels staan. Ik ga in ieder geval een briefje achterlaten. Ik zie geen beweging. Meneer? Hallo. Weet jij wie er aan de overkant woont, de nummer 12? Dat ziet er heel dicht uit, hè? Ja, ik heb daar nog nooit iemand gezien. Pap. Heb je daar nog nooit iemand gezien? Weet jij iemand die op 12 zit? Ik moet daar eigenlijk iemand spreken, maar het ziet er heel leeg uit. Het is al jaren zo, mevrouw. Al jaren? Ja, al jaren, want de bovenste rolluik. Dat is altijd dicht. Dus in de 17 jaar tijd dat ik hier woon is nooit open geweest, volgens mij. U zegt 17 jaar lang is daar al... Ik hou het niet in de gaten, maar... We zijn nooit open geweest. Is nooit open. Er zijn dus 2 zaken in ons land waarin mensen zijn overleden onder vergelijkbare omstandigheden en als gevolg van vergelijkbare verwondingen. Griezelig genoeg worden beide slachtoffers gevonden op Nieuwjaarsdag. Maar bij de dood van Hans wordt een misdrijf niet aannemelijk geacht, terwijl bij de dood van Marja een misdrijf niet wordt uitgesloten. Wat leidt ertoe dat de dood van Hans wordt gezien als een vorm van zelfdoding? Peter vraagt het aan Andreas. Er is een soort afscheidsbrief gevonden, zou je kunnen zeggen. Maar je zou het ook als een soort van noodkreet van mijn vader kunnen interpreteren aan zijn ouders. En die brief is nooit verstuurd. Maar die is dus gevonden in zijn kamer waar hij op het laatst woonde. En daarin staat, ik denk dat ik het niet lang nog kan volhouden. Dus een afscheidsbrief. Maar toch ook de verwondingen die toch al vooral aan de voorkant waren. En de meeste waren oppervlakkig. Maar goed, ja, ik denk dat hij toch ook wel best wel tekeer is gegaan. Dus dat er toch ook iets psychisch moet zijn gebeurd waardoor hij dat kan doen. En dat mes dus naast zijn lichaam, de verpakking daarvan lag op zijn kamer. Dus het was sowieso zijn mes. En toch ook de psychische toestand. Waardoor zij dachten van ja, dat kan toch wel verklaren dat er voor hem dat het een uitzichtloze situatie was. En ook als je kijkt naar wanneer plegen mensen suïcide, nou, dan valt hij in heel veel categorieën. Dus qua leeftijd, qua geslacht, qua psychische gesteldheid, qua uitzichtloosheid op zowel werk als woning, als liefde, als gezin, et cetera. Dat liep voor hem allemaal vast eigenlijk. Dus je zou kunnen zeggen dat hij echt in een uitzichtloze situatie zat. En wat duidt er op het scenario misdrijf? Dat zijn een beetje dezelfde elementen, maar dus de hoeveelheid verwondingen. Er is door een getuige een groepje mensen gezien op de plaats delict. En die groep mensen is daar om 11 uur gezien door die getuigen. Dus het zou kunnen dat mijn vader daar toen ook was en dat die mensen of hem iets hebben aangedaan of hem hebben gezien of niet. Dus het was een verdachte plek, zo moet ik het misschien zeggen. Ja. Een van de zaken die suïcide van een misdrijf onderscheidt bij de dood van Hans is dus een afscheidsbrief of een noodkreet, zoals Andreas dat noemt. Ook Marja schrijft dit soort teksten. In de map met correspondentie vindt Stefka een brief met een onverhulde noodkreet. Hier heb ik nog zo'n brief. Het is handgeschreven. Papa, ik kan het niet meer verdragen zonder jullie. Ik kan het niet verdragen dat ik niet bij jullie ben. Ik ga er kapot aan. Ik word suïcidaal zonder jullie. Haal me toch op. Ik kan het niet meer verdragen. En dan staat er nog in een andere kleur bijgeschreven. Er zal niks meer zijn, alleen eenzaamheid. De brief is niet gedateerd, maar omdat die zich in de map met correspondentie bevindt, is het aannemelijk dat het geschreven is voor 2007. Maar ook in de laatste periode van haar leven schreef Marja dit soort teksten. In de vorige aflevering hoorden we hoe Kay een brief vond die je als een afscheid kunt lezen. I will go where nobody knows me. God knows they only stole 40 years. Leave me alone. Promise, promise, promise. Empty promise. En dat zijn dan de laatste woorden. En het is inderdaad heel warrig opgeschreven. Ook hier zijn de overeenkomsten opmerkelijk. Hans schrijft aan zijn ouders dat hij het niet lang meer vol kan houden. Marja schrijft aan haar vader dat ze het niet meer kan verdragen.
Beiden bevinden zich rond de tijd van hun dood in een psychisch zeer instabiele situatie. En dan zijn er nog de verwondingen. Volgens Andreas wijst het aantal messteken op het lichaam van zijn vader op het scenario misdrijf. Toch werd zijn dood gezien als een vorm van zelfdoding. Is het mogelijk dat een mens zichzelf met een mes zo verwondt dat de dood erop volgt? Andreas onderzocht dit en schreef erover in het boek En toen vonden ze mijn vader. Een van de hoofdvragen van mijn boek, van hoe kan een mens dat zichzelf aandoen? Hoe kan je maar door blijven gaan? En een van mijn vragen was, heeft iemand anders misschien hem eerst gestoken? Is hij daarna zelf verder gegaan of heeft hij dat allemaal zelf gedaan? En waar ik uiteindelijk op uitkwam, is dat hij een psychose heeft gehad of in een waan is geweest, waardoor hij een minder pijnbesef had, waardoor hij zo vaak kon steken dat hij er uiteindelijk aan is overleden aan onderkoeling. Automutilatie, was dat bekend bij hem? Ja, er zijn ook oudere krassen op zijn lichaam gevonden. En dat was ook wel bekend bij een paar familieleden, dat hij dat deed. En volgens sommigen was dat ook oefenen, zeg maar, voor zijn uiteindelijke dood. Ik interpreteer dat meer als iemand die zeg maar in een uitzichtloze situatie verkeert en probeert iets open te breken, zeg maar, om weer iets te voelen. Maar zeker, hij automutileerde aan het einde, ja. Bij Marja is, voor zover we weten, geen sprake van zelfbeschadiging. Is het vanuit het perspectief van een nabestaande makkelijker om het scenario misdrijf een plek te geven? Of is een scenario van zelfdoding misschien meer draaglijk? Tijdens het schrijven was voor mij moord ergens beter te plaatsen. Omdat dat een heel helder scenario is. Iemand heeft hem omgebracht. En dan kun je natuurlijk afvragen waarom diegene dat gedaan heeft en wie dat was geweest. Maar mijn vader die viel ook wel mensen lastig soms op straat. Die klampen ze aan of die ging verhalen ophangen en dergelijke. Een beetje wat Marja ook deed. Dan kan dat uit de hand lopen. Maar dat iemand zichzelf op deze manier verwondt, dat diegene op deze manier gevonden wordt, dus met meer dan 42 steek, kras en snijwonden over zijn hele, bijna zijn hele lichaam. Ja, dat blijft gewoon zo gruwelijk. Daar kan je gewoon niet bij dat iemand dat zichzelf aandoet. Dus in die zin was moord voor mij beter te begrijpen, want dan heeft iemand anders het gedaan. Dat was eigenlijk heel lang was dat voor mij verklaarbaar. Maar hoe verder ik kwam, hoe meer ik ook begreep hoe uitzichtloos zijn situatie was en hoeveel ambities aan het begin van zijn leven had gehad en hoe weinig daarvan terechtgekomen was. Dat ik steeds beter kon begrijpen en me ook inlas in suïcidestudies en dergelijke. En wat voor mensen dat vaak zijn. Dat ik steeds beter kon begrijpen van dat was hij. Dat was waarschijnlijk wat hij heeft gedaan. Net als Jacqueline uit Os weg wil gaan, komt er een man op een brommertje langs. Ik dacht, net zeiden ze van dat er al 17 jaar niemand woont. Maar u woont hier. Kluizenaar, hè? Kluizenaar. Oh, u bent een kluizenaar. Mag ik u wat vragen? 2 mensen zeggen dat bij u, of op dit nummer, een tijdje na 1 januari 2013... een mes is gevonden. Een aardappelmesje. Oh, een aardappelmesje. Ja, bij de poort was dat. Wat? Bij de poort? Ja. Hier, aan de zijkant. Oh, dat is een padje naar achter waar je schuurtjes hebt of zo. De muur en de poort. Dat is wel mooi gewoon. Kunt u aanwijzen waar dat mesje dan precies lag? Want er is een padje hiernaast. We lopen nu weer even de wind in. Dus... Maar u noemt zichzelf een kluizenaar. Ja. Waarom? Ik zit altijd alleen in een hutje. Ja, vindt u dat fijn? Ja, zo geworden, hè? Ja, zo geworden. Niet iedereen kiest ervoor. Ik had liever ook een mooi leven gehad. Maar ja, soms wordt het je gegund en soms niet. Maar u hebt nooit boven, want daar zei ze aan de overkant. Nee. Nou, ik heb nog 17 jaar woon ik hier. Ik heb nog nooit de dinges naar beneden gezien. Klopt. Maar dat doet u niet. Boven is het helemaal donker. Ik leef in duister, hè. Leeft u in duister? Wat zei je? Daar woont niemand. Zei ze? Die mensen, die buurtmensen, daar woont niemand. Die aan de overkant. Die zei, ik woon hier 17 jaar, ik heb nog nooit het luik omhoog gezet. Dat klopt.
Gordijnen, alles zit dicht. Alles dicht, Alleen de ja. achterkant is open, dat ik toch een beetje licht heb. Ja. Dat is voldoende. Maar hier vond ik het mesje. Oh, hier. Oké. Ja, kijk, want wij hoorden inderdaad 2 verhalen. Hè, want we hebben ook een hele grote groep mensen die allemaal op internet dingen posten. En die zeiden dat het was dat een struik weggehaald was uit de tuin. Maar hier lag het gewoon. Ja, lag hier. Ja. En hoeveel weken later was dat, denkt u? 1, misschien 2. Ja. Voor mij een raar ding. Normaal ligt daar geen mesje. Nee, en waar was het met zo'n houten hefje of een plastic, ding? Een gele. Een gele plastic mesje. Ja. Oké. Maar kijk, daar kan je echt iemand mee doodmaken, denk je? Met een potlood. Dat kan ook dodelijk zijn, hè? Alles kan. Ja, dan kun je met een aardbeschilmesje jezelf doden. Ja, zou dat kunnen? Ja, waarom niet? Elk zwak plekje van kun je zo vinden. En toen heb ik het gepakt. Of ja, niet gepakt, bij de politie gebeld. Mijn plastic zakje heb ik dan zo. En die nam het in beslag. Ja, en het was een aardappelschilmesje, zegt u. Maar zat er bloed aan of zo? Of kon je Nee, het dat zien? niet. Maar ja. Je weet... Zo'n moordenaar die wil niet gevonden worden. Dus die maakt alles zo schoon mogelijk. Maar ja, of er iets mee gedaan... Dat weet u niet. Want je kan natuurlijk denken van ze kunnen zo kijken van, is dat mesje waarmee die mevrouw... had gekund. Ja. Dus, Want het is hier echt vlak om de hoek, hè? Vlak om de hoek. Hoe... Ja, ik loop hier vaker rond. En dan zie je opeens helemaal bedekt zo. Met de schermen van de politie. Ja, en toen zag ik, denk ik, shit. En zij zat daar achter. Ja, haar laatste adem uitblazen. Ja, dat vond ik heel triest. Dat raakte me heel erg. Ja. Ook al ken je die mevrouw maar. Ja, ik ben een gevoelsmens. Ja. En geef als er iets raars gebeurt, dan raakt mij dat. En ik denk van, ik zit hier alleen, ik had haar misschien kunnen helpen. Ja, ze was op zoek naar hulp. Ja. Het, Ik woon niet alleen, als je slaap is onderdak. Ja. Ik had er niet haar laatste adem uitbouwen, dat doen we niet. Ja. Ja, dat vind ik wel erg zoiets, dus dat raakt mij. En als ik kon helpen, dan denk ik achter elkaar. Dat hoort niet. U denkt echt nog wel aan haar. Zeker. Zeker, dat is zoiets vergeet ik niet. Ik had het al lang gehoopt dat het opgelost is. De politie laat ook maar weinig los, dus... Ja. Heel veel dank. En ik ben heel blij om te weten dat er nog iemand denkt. Nou, vergeet ik nooit, Maya. Zegt u? Vergeten doe ik haar nooit. Er is dus wel degelijk een mes gevonden. En op nog geen 50 meter van de plek waar Marja dood werd gevonden. En volgens degene die het vond, is het mes overgedragen aan de politie. Maar wat er verder mee is gebeurd, is onduidelijk. Naar aanleiding van de overeenkomsten tussen de dood van Hans en die van Marja is door de community een aantal vragen gesteld aan de politie en het Openbaar Ministerie. We hebben hen gevraagd of er informatie uit het politieonderzoek deelbaar is die het scenario zelfdoding of het scenario moord-doodslag ondersteunt. En we hebben hen gevraagd of ze ons meer kunnen vertellen over het mes dat gevonden zou zijn. Is dat mes onderzocht? En is het in relatie te brengen met de dood van Marja Nijholt? En als dat het geval is, ondersteunt het dan in hun optiek het scenario suïcide of het scenario moord-doodslag? Zo loopt het onderzoek naar de nieuwjaarsmoord langs verschillende sporen verder. Bureau Dupin speurt door en jij kunt daar aan bijdragen. Bureau Dupin is op zoek naar mensen die meer weten, want de oplossing van deze zaak ligt in onze samenleving. Heb je meer informatie over Marja Nijholt in de laatste maanden van haar leven? Neem dan contact op via nieuwjaarsmoord@bureaudupin.org. Dat kan uiteraard ook anoniem. We zijn bij het einde van deze aflevering, wat nog lang niet het einde is van ons onderzoek. De podcastserie De Nieuwjaarsmoord is door Media Netwerk genomineerd als een van de meest invloedrijke podcastseries van Nederland. Wil je meer weten of meedenken? Of heb je tips? Ga dan naar bureaudupin.org. Wil je horen hoe we op het bureau de achtergronden van het onderzoek bespreken? Luister dan naar de podcastserie Op het Bureau. Bedankt voor het luisteren en tot de volgende podcast.